Politiek is voornamelijk mensen die het om koehandel doen. En die het onder het mom van compromissen sluiten toch een heel soort ideale varen litten, waar de kiezer wel op stemd had. En daar ken ik heel minder over. Dat eigenlijk in mijn optiek de kiezer wat bedrogen uitkomt. Er is op de wezenlijke punten geen verschil tussen de partijen, met uitzondering van de PVV. Ze conformeren zichzelf uiteindelijk alle keer onder elkaar en aan Rutte. Dat hebben we de oude Ronde Fjouwer hier hebben we dat zien. Ze staan op plak 1 en 2 op de lijst van de PVV in Achtkarspelen. Harry en Jeffrey Graansma van Boelenslonen. Together willen ze een soort verhoring in de gemeente. Maar hoe gaat die geerwerking als hij en zoon? Ja, wat mij betreft gaat dat super. Ik zou er eigenlijk eerlijk zijn alleen nog maar Faddeon in. Want ja, kwarte lijntjes natuurlijk binnen een fractie, want we werken nu al meerdere jaren in de politiek, together. Ja, ik onderschreeuw dat. Jeffrey die rent in feite al volle langer mee. Hè? Dus Krekers komt er nou om een hoekje, maar dat is net zo. Want Jeffrey die is al 4 jaar lang is er commissielid en eerste opvolger in de steden. Dus hij is eigenlijk hultijd al mijn rechterhand geweest om het zo te zeggen. En hij is daar ontzettend in gegroeid. En wat ik zei, ja, we kennen wel een stiepje. De Graansma's komen van Boelenslonen. Bij de verkiezingen van Fjouwerlien was de PVV daar de op één grootste partij. Ja, in Boelenslonen, we weten dat er wel een soort PVV-aanhangers binnen ik. Dat is wel meer gemiddeld dan dat je zorgen naar je oren dwarpt enzovoort. Dus wat dat betreft is het super. En ja, ik denk van dat ze wel behechten binnen dat we hier ruzie zien zetten in de gemeente natuurlijk. De oude periode hier de PVV met Harry Graansma maar 1 zit in de rieën. De meeste doelstellingen binnen daarom net behellen. Daar hoop je de kandidaten nou verhoring in te brengen. De wezenlijke dingen, zoals hoe maken we verder met democratie, hoe maken we verder met de onhaalbare, onbetaalbare klimaatdoeleinden, ja, dan staan wij toch echt alleenig. Als we stijgen in het aantal zetels, dan ben we sowieso tevreden. Alleen wie willen natuurlijk echt invloed krijgen. Dat is wichtig. Wie willen echt dingen verhoren hier in de gemeente. Dus dan pas ben we tevreden als die andere partijen echt naar u serieus nemen.